Kindontwikkeling begint bij kinderopvang. Dat is dé boodschap op een manifest vanuit het Pact van Baarlo. 6 Limburgse kinderopvangorganisaties, waaronder Hoera Kindercentra uit Peel en Maas, gaan samenwerken om kinderen in de provincie meer ontwikkelkansen te geven. Onder de naam Pact van Baarlo presenteren zij een gezamenlijke ambitie die zich richt op kinderen van 0 tot 12 en hun gezinnen. De boodschap: de ontwikkeling van het kind begint niet op school, maar juist in de kinderopvang. De organisaties kwamen de eerste keer bij elkaar in Baarlo, vandaar de naam. Nou, het Pact van Baarlo is een initiatief tussen 6 maatschappelijke kinderdagverblijven in Limburg, die met name een pact willen vormen om met name te stimuleren de maatschappelijke belang van kinderopvang in relatie tot kinderontwikkeling. Dus kinderopvang niet meer te zien als opvang, ik heb het nodig omdat het moet gaan werken, maar het belang van de kinderopvang toe te lichten. En dat doen wij door samen te werken met elkaar, ook andere partijen uit te nodigen, ook andere kinderdagverblijven zijn welkom die hetzelfde willen uitdragen. En om een statement te maken naar provincie, gemeentes, onderwijs, het belang van de kinderopvang eigenlijk te positioneren. Volgens de betrokken organisaties wordt kinderopvang in Limburg nog te weinig benut, terwijl kinderen hier veel tijd doorbrengen. Door sterker samen te werken willen de organisaties die rol van de kinderopvang beter benutten. Dat is volgens hen nodig omdat er veel gaat veranderen. De kinderopvang wordt vanaf 2029 bijna gratis voor werkende ouders. We gaan straks naar het stelsel toe dat kinderopvang voor ouders volgens het systeem gratis wordt. Hè. Even correctie, kinderopvang wordt nooit gratis. Hè. Onderwijs is ook niet gratis. Alleen door de belasting, door de toeslagaffaire gaan wij naar een ander systeem toe. En dat betekent straks dat ouders alleen nog maar een hele kleine eigen bijdrage gaan betalen. Dus kinderopvang wordt feitelijk voor ouders direct gratis. Het heeft een enorme impact op ons land. Enerzijds we willen ook dat ouders kunnen gaan werken, hè, dat er opvang is. Maar daar willen wij niet de nadruk leggen. Bij ons gaat het vooral over de kwalitatief goede kinderopvang. En de kwaliteit zo maken dat kindontwikkeling voorop staat. Dus voor alle kinderen gelijke kansen. Iedereen is toegankelijk en een totaal aanbod creëren van goede kinderopvang. Met het Pact van Baarlo willen de partijen ervoor zorgen dat ieder kind in Limburg de kans krijgt om zich optimaal te ontwikkelen. Ze willen zo een vuist maken bij de provincie en de landelijke overheid. Ja, wat wij willen bereiken is eigenlijk dat in Limburg de toegankelijkheid van de kinderopvang overal geborgd is. Dus of je nou in Koninklijks woont of in Zuid-Limburg in een klein dorpje, dat daar ook een voorziening is. En dat we niet alleen maar in de grote stedelijke gebieden en de grote kernen waar veel kinderen zijn, dat daar een aanbod is. En dat er verschaling gaat plaatsvinden in de krimpgebieden en de krimpregio's. Want daar staan wij als 6 maatschappelijke kinderopvangorganisaties, alle 6 gaan daarvoor. En dat is echt ons maatschappelijk belang. Nou, we gaan verschillende dingen doen. We zijn al achter de schermen al een paar jaar met elkaar bezig. Hè? Dus het delen van kennis en et cetera, tot aan het uitwisselen van beleidsstukken. Tot aan volgend jaar gaan we iets heel moois doen. Dan gaan we 2 grote congressen organiseren waar we bij impact willen maken op kinderopvang. En daar nogmaals het geluid laten horen wat de toegevoegde waarde is van kinderopvang, het belang daarvan. Waar het precies eindigt weet ik niet. Laten we vooropstellen, het initiatief is nu het pact, het manifest dat we nu gemaakt hebben om duidelijk een signaal te geven. Dan volgt een congres en die kennisdeling onder elkaar, ja, die gaat gewoon door. En wanneer die ophoudt, ik denk nooit.